Fuck this. Hey. Fuck this. Als de proper zitten. Ik doe alleen de proper zitten. Weet je wat er goed aan is, aan MS? Nee. Niks. Het voordeel is dat je niet aan dood gaat. Het nadeel is dat je niet aan dood gaat. Alleen, als het leven een vraag was, dan word jij het antwoord. Ik moet gewoon weten dat als Scott ooit echt in de fik staat, dat iemand mij naar de nooduitgang brengt. Ga jij me helpen? Mocht het ooit nodig zijn. MS is toch geen dodelijke ziekte? Waarom spreekt hij hier dan over doodgaan? Ah, ah. Oh, ik ben zo fucking kwaad! Kutlijf. Heb ik gelezen? De Senaat? Amai, wow, je bent een ster, joh. Ik ga door tot ik niet meer kan. En ik hoop dat die dag in de verre toekomst ligt. Maar als hij komt, dan zal ik onbevreesd zijn. Heeft u enig idee van het sneeuwbaleffect dat u toch misschien wat egoïstische daad zal veroorzaken? Ja, meneer Verstraete, dit komt neer op zelfmoord. En dus bij uitbreiding op moord. Moord met medeplichtigheid van de dokters. Ja, noem mij naïef, maar ik ben dokter geworden om mensen te helpen. Als er nu één is, hè, dat we zeker niet achterlaten, wat dat zeg jij? Juist de reflexen. Ja. Ik leef. Onder internationale belangstelling werd in de Kamer vandaag het wetsvoorstel rond de legalisering van euthanasie definitief goedgekeurd. België is nu na Nederland het enige land ter wereld waar euthanasie wettelijk geregeld is. Maar opvallend, de nieuwe wet kreeg geen applaus. Hier, 30 september. Prima dag om te sterven. 30 september. Toch niet omdat het kan dat het moet, hè, Mario. Ik bedoel, er is tijd, hè. Hé, hey, toch? Hey, waarom zo rap? Kom aan, er is tijd. Er is tijd! Thomas, misschien moeten we allemaal iets beter leren omgaan met sterven. Dan zullen we misschien allemaal beter omgaan met leven ook.